We gaan naar Vlieland. 2 weken op vakantie. En waarom gaan jullie naar Vlieland? De natuur en gewoon de vrijheid. En gewoon het lekkere leven. Geen auto's om je heen. Gewoon lekker relaxed. En heel veel fietsen. En heel veel fietsen. Ja. En wie bepaalt dat nou waar jullie heen gaan op vakantie? Nou, uiteindelijk wij, maar de jongens hebben wel een rol. Vorig jaar zijn we naar Spanje geweest. En vlak daarna een weekendje naar Vlieland. En dat vonden ze zo geweldig dat we dit jaar toch weer voor Vlieland hebben gekozen om dan echt op vakantie te gaan. En hoe kan het dat de kinderen Vlieland mooier vinden dan Spanje? Het is er niet zo warm. In Spanje is het natuurlijk nu richting over de 30 graden. En in Vlieland is het gewoon een lekker temperatuurtje. Ze kunnen van alles ondernemen. Lekker fietsen, rollen door de duinen. Kastelen bouwen, is genoeg te doen. En ook picknicken. Picknicken, ja, ook een goed idee. Dat kunnen we ook nog doen, ja. Vliegeren, dat Vliegeren. ook nog op het strand, hè? Ja. Ja. En lekker stokbrood eten. Oh, stokbrood eten, ja. We hopen dat ze op Vlieland stokbrood hebben. Nou, als ik het zo hoor, dan gaan jullie een hele mooie vakantie krijgen. Wij wensen jullie nog een hele goede reis. Bedankt. Super, bedankt.